Een tiental CD&V-vrouwen stortten zich vanochtend met doodsverachting van de Triomfboog in het Jubelpark. Eigenlijk is het heel belangrijk dat we mensen oproepen om geweld niet te verzwijgen. Je moet geen angst hebben. Dader en slachtoffers zelf zijn er eigenlijk vragende partij voor. Laten we naar aanleiding van Kerstmis er toch voor zorgen dat die vrouwen zich ook een beetje goed voelen. En vandaar dat we ook een aantal verzorgingsproducten, een aantal beautyproducten hebben voorzien. Why the fuck zijn er nog naar deze filmpje aan het kijken? Dat is niet voor u gemaakt, hè? Geweld heeft eigenlijk een nieuwe gedaante aangenomen via cybergeweld. En 73% van vrouwen die actief zijn online heeft al te maken gehad met cybergeweld. Het is vooral de inclusiviteit. Alle vrouwen en niet enkel de blanke vrouw of hoogopgeleide vrouw, maar iedereen. En dat vind ik wel het belangrijkste, dat er aandacht is voor alle vrouwen.